Oh, mijn oren! Dit is de Karoute miljoen reportages oer. De Grutte Mink tentoonstelling in Keramiekmuseum Prinsessenhof in Ljouwert. Maar ik een bezieter aan een Frieske sammeler van dit razend dure diggelgoed. Schilder Douwe Elias maken 101 portretten van bijen met een verstandelijk handicap. Waarom 101 en waarom deze bijen? En Jan Petersen hier genoeg van Ska 3 en stoppen van een op oren met deze succesvolle band. Hoesa, waarom en wat maakt er nou? Ik heb op een antiekspek geweest, komt er een man binnen met een heel groot pak, wat heel voorzichtig deel zet en uitpakt. En toen kwam er een grote Chinese vaas uit. Die hier hij uit een Neulittenskeep en hij wou eigenlijk wel weten wat dat ding wurg wie. Want hij vertelde dat als dat een Ming-vaas was, zou dan een heel dure vaas wezen. Nou, helaas wie dat net zo. Maar Ming-vaas die komt ik net elke dag zien. Laatst is er nog hier een vuil bij Sotheby's voor 21 miljoen euro. Dat is een hele soort geld. In het Keramiekmuseum het Prinsessenhof in Ljouwert is Aron Sneur een grote tentoonstelling over Ming openen. Ik zie geen vaas, Daniel. De fasen die mogen er nog niet in, die mogen er pas in als alles klaar is. Dus we zijn druk bezig om het af te krijgen, zodat de collectie op de goede plek geplaatst kan worden. En, ja, dat is wel een paar uren extra doorgaan af en toe. Maar Ja. Stress? nee, nooit. Komt altijd af. Hoe het ook loopt, we krijgen het altijd op tijd af. Hoeveel zalen worden het? We hebben op de eerste begane grond hebben we 1 grote zaal en vervolgens op de eerste verdieping hebben we 4 zalen. Ja, 4 zalen hebben we ingericht naar Ming, voor Ming. Is het ook belangrijk dat je je als bezoeker een beetje voorbereidt? Nou, ik geloof niet dat het echt nodig is. Iedereen die hier binnenstapt en daarna, na het bezoeken van de tentoonstelling weer naar buiten stapt, die weet veel meer van Ming. Het Ming is heel bijzonder omdat het heel verfijnd is van een uitzonderlijke kwaliteit. En vooral het keizerlijke porselein, dat is van zo'n kwaliteit en zo'n bijzonderheid dat dat dus later een gewild verzamelaarsobject is geworden. En daar zijn inderdaad enorme woekerprijzen voor neergelegd en die worden er nog steeds voor neergelegd. En daarom is Ming ook eigenlijk de bekendste dynastie die we kennen. Als je Ming zegt, dan heeft iedereen een idee erbij. En we laten dat ook in onze introfilmen zien. Alle vooroordelen, maar alle ideeën die leven we onder mensen die met Ming te maken hebben, die waarschijnlijk niet eens waar zijn, maar wel leuk om te zien. De opening van de tentoonstelling weer Aron Sneur in de harmonie. Daar werd ik een filmpje vertoond met allerhande tv-fragmenten. Want als er één op televisie een vaas kapot valt, dan kiest er donder op zezen dat het een Ming-vaas is. Kijk je naar de vaas als erfenis, blijkt die ontzettend veel waard te zijn. En nu heeft de vrouw de vaas verkocht voor superveel geld, namelijk 51 miljoen euro. Mien Dobbelsteen. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Ken je dat verhaal? Ja, die heeft ook wat laten vallen. Hè? Als er een vaasje valt in een film of een tv-serie, is het altijd een Ming-vaas. En dat is natuurlijk heel apart. This is my base, right? It's Billy Ray's base, right? I own this base, I can do like Harlem Globetrotter shit with it, right? Okay, you want lemon shit, right? Waar zijn we hier, Daniel? We zijn hier in het open depot van het Keramiekmuseum. Het Open Depot? Ja, het open depot. Normaal gesproken kan het publiek hier gewoon lopen. Maar op dit moment hebben we hier tafels neergezet omdat we de tentoonstelling stukken hebben voorbereid en alvast neergezet hebben. Zodat we die heel eenvoudig via het karretje naar de zaal kunnen brengen. Onze stukken. Maar in welke zin voorbereid? Afgestoft? Ja, afgestoft, genummerd, bekeken. De conservator heeft natuurlijk een lijstje samengesteld van objecten die getoond moeten gaan worden. En die worden dan door de collectiebeheerder op de tafels neergezet. Een speciale kussens met in hele kleine korreltjes. Het zorgt ervoor dat ze niet meer bewegen als ze 1 keer liggen. Zo. Dus jij mag hier aankomen? Ja, mag je Nou, dat was speciaal, of niet? Speciale Ja. opleiding genoten hiervoor. Hoeveel stukken komen er totaal? Het totale aantal ligt rond de 150 stukken, als ik me niet vergis.
We praten in het museum nooit over geld, maar toch. Nou, het zijn hele kostbare objecten. En, ja, de waarde precies weet ik allemaal niet hoor. En dat is ook eigenlijk niet zo heel bijzonder. Het gaat om de mooie voorwerpen. Ja, dat vind ik het mooiste. Hoe is het met de beveiliging? De beveiliging is goed geregeld bij ons museum. Ming heeft een magische klank en wordt heger waarderen als oorporselein. De kleuren, de skiernis en de schilderstechniek binnen uniek. Het is net neer verneerd dat er tientallen miljoenen euro's voor één stuk betalen worden. Het mysterie Ming zal de komende maanden nog duizenden liefhebbers in de skiergen loeken. En het mooie is, hoeft er helemaal net zo vol van te witten. Want de tentoonstelling is zo opzet dat er ook interessant is voor mensen die er maar een beetje van afwitten. Mensen die het Ming samelen binnen dreig te vinden, want net elke niet wil weten dat er duur spul in de huis heeft. Ik dieven sjuggen naar de televisie. Dags vonden wij iemand die het wel wat over haar sammeling vertellen voor, wat ze maar net in beeld kwam. Is het zo link om Ming te houden? Nou, dat weet ik net zeker, maar er is natuurlijk erg veel inbraak. En dan ben ik daar gewoon heel voorzichtig mee. Als ik vreet je mooi, hoe vol is het wurg, het Ming dat je had? Ja, dat is natuurlijk heel moeilijk te zeggen in deze tijd. Nou, als je het verkeepje wollen, dan hoop je altijd dat je er een flinke prijs voor krijgt. Ja, misschien dat de treien komt dat je op een 1400 zit misschien. Maar het is in het Wurg natuurlijk heel moeilijk om dat te zeggen. Want ja, wat je 800 zezen kent ik wel. Wat doch je met spul? Gebruik je het ook? Nee, ik broek het zeker net. Want het is heel teer. En je mag eigenlijk al net als je ermee bezig bent, ringen om haar. Je moet echt heel voorzichtig ermee wezen. Want er komt zomaar een haarscheur komt erin. Dus het is gewoon mooi om te zien hoe mooi dat schilderd is vroeger. Heel bijzonder. Hoe lang blijft de tentoonstelling bestaan? De tentoonstelling loopt tot 27 oktober, dus mensen hebben nog ruimschoots tijd. En we hebben ook allerlei leuke activiteiten en arrangementen. Dus mensen moeten echt even op de website kijken om zich te verdiepen in wat we allemaal gaan doen de komende periode. Schilder Douwe Elias van Fransje, die had wat met BMI een verstandelijk handicap. Dat had er al vanaf zijn jeugd. En dat komt misschien omdat hij nooit vroeger onderwijzer weer op een BLO-school. Daar ging een BMI een verstandelijk handicap hinnen. Ze stenen voor hem voor de imperfecte vrouw. En juist die vrouw intrigeert hem. Rond de toonzien in het Titus Brandsma Museum in Bols wordt een tentoonstelling openen met werk van hem. Met 101 portretten van een met verstandelijk handicap. Murkja van der Skaaf zocht hem op. Douwe Elias is al 34 jaar kunstschilder en heeft altijd een protte waardering gekregen van zijn romantisch realisme. Hij staat bekend op zijn nieuwsgierige interieurs van grand cafés en portretten. Zo waard hij zelfs eens vregen om de koninginnen te portretteren. De basis van Elias zijn bestaan als schilder luidt in zijn jeugd.
Ik ben daarin gegroeid. Maar vroeger tekende ik ook wel een soort. Dus mijn huid die stimuleerde dat ik wel. Mijn huid die zelfschilderijen, verzamelingen en die verzamelde reproducties. Dus ik ben opgegroeid met het idee dat kunst het belangrijkste is. En ja, vormgeving. Dat is eigenlijk het... En hij hield het ook wel graag wel. Maar ja, dat was een hele andere tijd. Dus hij is onderwezen worden. Nou, dat vond ik ook heel aardig. En dat joeg een vast tractement in die tijd. Dat werd heel belangrijk. Want hij zit nergens in een tredje en daar had hij hele eerlijke tijd mee maken. Van crisis en oorlog en ellende. Maar de wederopbouw ook weer. Dus dat weer wat mooi. De Koerderijk schilderij een keer, het had ik die. En dat ik tekende, dat vond ik alleen maar wel mooi. Maar ja, dat weer wel heel benauwd of ik er wel ooit iets mee verzinnen kon. Kijk, die kinderen die ik geschilderd heb, dat waren kinderen van mijn vaders school uit 1950 ongeveer, mijn eigen jeugd ook. En dat is een kwetsbare groep geweest. Het heette toen BLO-school, buitengewoon lager onderwijs. En dat waren kinderen, toen heette dat nog Mongolen en imbecielen. Maar later werd dat een andere naam. Maar goed, dat was wel in die orde van grootte. Het is een klein schooltje, heel intiem in Leeuwarden. En mijn vader kon daar heel goed... ja, dat was een geweldige tijd voor mij. Het is een soort paradijsje geweest als je erop terugkijkt. Ik kwam ook wel op die school. En dat was ook niet iets van dat je iets moest presteren. Hè. In deze maatschappij moet je altijd geld verdienen. En het is allemaal heel belangrijk om hoger op te komen. En terwijl mijn vader dat helemaal niet, dat konden die kinderen ook niet. Maar dat was ook helemaal de bedoeling niet. Dus je moest de tijd prettig doorkomen. En ja, als je dat ziet, dan krijg je een ander idee van hoe het leven eigenlijk zich ook kan ontwikkelen. Ja, dit is wel heel leuk. Dit is mijn huid, is dit hier. Bij die band. En dat is zo geweldig. Dit is die oude squallen, mijn oude meubels nog. Oude inrichting. En dan die kleren. Ja, die kon dat heel goed. En die ben wie helemaal enthousiast en hij kon zich enthousiast meidje. En het wie dus voor mij, als ik er weer om zie, heb ik een soort paradijselijke omjouwing voor die band. In de Prinsentuin en die kwamen dan met bus. En mijn huid haalden ze op bij het station, busstation. En dan ronden ze door de stad naar die squaleta en de jongens brachten er weer om. En dan kwamen ze hier uit de Noordwesthoek. Maar toen ik van de academie kwam, toen zei ik die foto's, toen dacht ik, ja, dat is echt een geweldig onderwerp. Die 101 portretten. Waarom ben dat er 101? Nou, die listjes winnen op. We kochten die listjes bij de Action, kant en klaar. En dan schilder ik ze op de boetenkant op het glas. Dat kan heel mooi, want olieverf dat bloedt steen. Nou, dat zoekt dan net, dat absorbeert het net. En ja, ik kwam overal bij de Action-vestigingen om die listjes te kepen. En als een oren listje hier die stief voor mij, dan moet ik het haast wel oppakken, want ik wil het hebben. Maar toen wien ze op een gegeven moment wie het doen. Dus nou ja, de serie ik op, dus ik ga nog draaien van die listjes voor reserve, maar er zijn 100 er niet in. Ik ga ze al hier voor €3 per stuk. Weer een lage lonenlandenlijstje. Ja, heel mooi maken, hè? Maar het past er zo precies, omdat er zit een kroontje op. En nou ja, dan op een gegeven moment, die band moet erin. Elk een eigen schilderijtje. Dit is zo groeit, ja. Als je het van tevoren bedenkt, dan kan het wezen dat je dan halverwege denkt, nou, wat is dit nou weer? Maar dat wie met dit net zijn. Hier ik bij 50 wel kind, maar dat wie mij 100 nog mooier. Dus ik kon net litten. Het is heel natuurlijk in. En dan ga ik de tijd ook wel. Het is weer geen opdracht. Het is mijn eigen fantasie.
Maar ik heb ze dus van oude fotootjes die mijn vader maakte... van gewoon waar de klas op staat en schoolreisjes. En dat zijn dat kinderen met die kleren aan die ze van broertjes en zusjes dan al kregen en zo. Dus het zit ook iets heel charmants en onhandigs in. En het geeft een geweldig tijdsbeeld. Maar die fotootjes zijn alleen al fantastisch. Maar door het te schilderen maak ik het mijn eigen. En het is ook een soort monument voor mijn vader en voor die tijd. En voor die kinderen. De expositie Oprecht en Kwetsbaar, waar de portretten van Douwe Elias is nog te zien op 27 april in het Titus Bronsma Museum in Bolzert. Louter Jan Petersen is muzikant. De afgelopen jaren maakte hij furoren met het succesvolle Ska3. De Frieske band in het roos die de benefeskes van het Belgische K3 in een nij ondubbelzinnig joske stuts. Maar doe in een kregen we het bericht dat Ska3 ermee ophoudt. De stekker eruit luts. Douwe Talma, hoe weten, hoe sa, waarom en wat nou? Hey, wat leuk dat je er... Oh, jij bent het. Ja. Nee, ik heb ook kinderpostzegels, man. Nee. Hey, leuk dat je er bent. Kom binnen. Of blijf lekker buiten. Moet ik je nog wat aan tafel voegen? Typisch Jan Petersen. Oude hoeren, ADHD en tegelijk ook nog succesvol in de Friese muziek. Hij is nu 33 en komt uit Amersfoort, maar verhuist in 2004 naar Ljouwertaal. Hey, hoi. Leuk dat je er bent. Kom binnen in de studio. Nou, dit is hem. Dit is hem, de studio. Het is allemaal goedkoop, net niet vintage, geleend of gestolen materiaal. Dus als je iets tegenkomt waarvan je denkt dat het van jou is, pech. Ik ben naar Leeuwarden toe verhuisd voor de Academie voor Popcultuur. Om daar elektronische muziek te gaan maken. En dan krijg je dit. Mijn oren! Dus nu ben ik producer. Oude drumcomputers en vieze oude gitaarversterkers. Mensen vergeten ook dat ik ook gewoon hele fijne funky house maak. Of snoeiharde electro. Of van allemaal andere dingen ook nog. Kun je een liedje opspelen? Mooi, hè? Het geluid. Het is net alsof er een Roemeense dwerg met een klompvoetje, zeg maar, probeert accordeon te spelen, maar zo autistisch is dat hij het niet kan. In 2008 wie Jan de ene helte van het dialectro-duo Ad-Lib en Aad-Lus. Zowat elke Frieskin in Tusken haar een grutte hit. Maar bestaat die band nog wel? Ad-Lib en Aad-Lus was begonnen als gewoon één liedje. Hè? Dus onwijs uit de klauw gelopen. Maar dat succes van Ik ben ze uil, dat haal je niet meer. Want dat is dan nieuw en de nieuwigheid is eraf. Dus wat je dan merkt is dat het enthousiasme gewoon een beetje uitvaagt. En ja, als ik dan nog de enige ben in een groep die enthousiast is voor iets, dan moet je gewoon denken van ja, dan heeft het niet zoveel zin. Ik kan de game niet meer zeggen. Ik heb ze liggen in de schuur. We gaan ze zoeken. De Dial Poets pakken. Kom maar mee. Niet van de trap aflazen, hè? Als het goed is zit het hier in deze koffer. De koffer der verdoemenis. Of nou, oh, kijk uit voor je tenen. Kijk, als je hier dit zo aan hebt. Zo. Als je dit zo aan hebt. Oh, Jezus! Als je dit zo aan hebt, zeg maar, dan een heel pak daarvan. En je staat op een podium met allemaal parren en lichtshows op je, dan krijg je het best wel warm van. Maar ik trek hem weer uit, want hij stinkt. De Argonne Treien hier maken Jan flink verhoren met Ska3. Heel horen muziek, maar wel met die typische ongein. Heel nekens jongereskes, ondubbelzinnige teksten en Jan als middelpunt van de band. Wie dus wel de speel van die band, of net?
Nou, ik ben in ieder geval degene die er het langst in heeft gezeten, ja. En meestal met al die bandjes is het ook zo van, ja, dan ben ik weer de vreselijk aandachtshoer ben ik. Dus dan ben ik dat ook in al die bandjes. Maar jij doet het hier via niet een dien met K3. Hoe zit dat, Jan? En de optredens liepen terug. Wat moet je dan? Is promotieactie, jongens. Weet ik veel, een videoclip of gekke content maken of iets waarmee je de aandacht trekt. En voor een band met 11 man ga ik dat niet allemaal doen. En dan moeten we wel met z'n allen, want het is onze band. En dan zeg je dat 1 keer in een vergadering. En nog een keer. En nog een keer. Totdat je denkt, nou ja, komt niet, dan komt het niet. Weet je wel, dan moet je gewoon zeggen, stoppen dan maar. Want dan heeft het niets van zin. Nood die het veroordingen dus, zoals afstuderende popacademie Biggelix. Want daar had Jan al een iris een knipperlichte relatie mee. Daar ga je naartoe zo van, ik ga dat studeren. Maar ondertussen ben je ermee bezig. En als je dan een hit hebt, ja, dan heb je het gewoon vet druk. En dan komt er van studeren niks, dus dat ga ik ook eens afmaken dan. Komt het dan omdat je dan eigenlijk stiekem meer muzikant bent dan student? Ja. Ik ben vanuit mezelf iemand die heel erg gedreven is voor de dingen die hij leuk vindt. Maar de dingen die ik niet leuk vind, daar moet ik me echt toe zetten. Maar wat vinden ze eens van hem op de popacademie? Het is een ongelooflijk creatief figuur, met al hele goede ideeën die er in verschillende situaties uitvoert. En hoe is hij als student? Een mooi figuur, want ik kon protten van hem leren. En toen vreeg ik hem van, nou wat voor dingen dan had je? Nou, hij had een theorie betocht van, dat neemt hij de theorie van de langzame zebra. En dat is als het op zebra's juist, dan mag het shutten op de langzaamste, want dan had je de hele groep. En mijn Ed Lip en Aart Lus had dat we zijn idee van, ik moet zitten op de eigenlijk op de domste mens. En als het me lukt om die te rijden, dan ga ik de hele groep te pakken. Je publiek is gewoon iets om rekening mee te houden. Wat is je publiek? En bij Ed Lip en Aart Lus was het natuurlijk heel makkelijk, want het was achteraf bedacht. Maar het is van toepassing op elke act. Eerst zocht ik ook wel veel mensen erbij die ik dan vroeg. Ook denk ik omdat ik gewoon bang ben om in mijn eentje op het podium te staan. Maar ik denk dat het maar gewoon de tijd was om die kinderachtige angst opzij te zetten en dan gewoon helemaal alleen iets te doen. Als mensen dan denken van, hé, dit is te gek. En ik geloof hier wel in, dan komen ze wel naar mij toe. Want ik ben een heel gemotiveerde en gedreven gast. En vaak komt het er dan toch gewoon op neer dat mensen denken van, hé, die gozer die gaat ergens naartoe. Oh, aanhaken. Nee. Ik ga nu gewoon eens eventjes goed voor mezelf mooie plannen maken, vette muziek. Ik ben bezig met echt een ongelooflijk dikke act. Maar wat dat dan kred wordt, daar dacht Jan voorlopig nog even vaag hoor. Als ik op internet zie ik Pantera spelen of zo en denk, fuck, dat is vet man, metal, ja, ik wil een metalband. En daarna zie ik Bob Marley en denk, oh man, reggae, dat is ook dik. Ik kan niet kiezen, dus dat ga ik ook niet doen. En wat was de vraag ook alweer? Wat je lievelingskleur is? Oh ja, roze. Dit week de K-route na week dan zullen we nog een groot reunieconcert op de Jouwer met 60 rierenbands. We hebben de 8e dag van de week. Dat is theater van 2 jonge fammen hoe ze hun leven vorm zullen. En we doen een verslag van het Urban Dance Festival in Drachten dit weekend. Bedankt voor het zien. En na week.